Nee, maar Annemarie zegt branden. Ik zie branden, moet ik zeggen. Ja. Ja. Annemarie, een kunsttentoonstelling. Ja. Hoe lang gaat het duren? Ja. Dit is gepland voor 3 weekenden. Dus dit is het eerste weekend dat we open zijn. En verder zal volgend weekend het grote Zandart Festival er zijn. Er zal nog meer kunsten zien zijn. Ook van Heri Jansen en Fred Roos. En het weekend daarna zijn we hier ook nog aanwezig. En hier is het oude raadhuis van Zandvoort. Precies. Maar de ingang is in de Haltestraat. Ja, ja, de Haltestraat. Die mensen dat net even weten. Ja. En van hoe laat tot hoe laat is het open dan? Wij zijn open van vrijdag, zaterdag, zondag van 12 tot 5 uur 's middags. 5 uur 's middags. Ja. En jij doet keramiek. Ja. En een hele bijzondere vorm van keramiek. Ja, ik noem het zelf mozaïek. In de zin, ik mozaïek met scherven, servies, tegels, glimmertjes, van alles. Ik doe net als mozaïek, ik plak en ik voeg. Alleen, ik pak er ruimtelijke onderdeeltjes bij. Dus dat voegen is best nog wat meer werk. Ja. Ja, ja. Maar ook leuk. Ja, maar hoe kom je op de idee? Of is het... Nou, soms brengt het materiaal op een idee, hè? Want dan hangt er een tasje aan mijn deur waar ik helemaal blij mee ben. Ander momentje pak ik oud servies, dat is thema Delfsblauw, waar ik dan mee aan het werk ga. En laatst de impact van de politiek, dat we minder kijken naar duurzaam of minder weer naar het groen en alle regels veranderen. Nou, dan komt er zo'n boosheid in me los dat ik echt dacht, hier moet ik een werk over maken. Ja. Ja. Nou, ik sluit altijd af met een oproep. Heb je een oproep aan de regio? Ik denk vooral mensen, kom kijken en kom genieten en laat het borrelen. En kijk wat er met je gebeurt als je kunst kijkt. Nou, ik wens je alle kunstenaars heel veel succes. Dank je wel. En dank voor het gesprek. Ja, dank.